De eerste wedstrijd tussen deze twee ploegen eindigde gelijk. En dat betekent dat de thuisclub hier een belangrijk voordeel heeft. Ja, want die uitdoelpunten tellen dubbel. Liverpool brengt de bal aan het rollen en daarmee is deze eerste helft onderweg. Nou, dat kan gevaarlijk worden. Gaat hij schieten? Ziyech. Hendricks. Van Duinen. Skripel. Liverpool wil winnen vandaag en ze hebben goede kans dat die wens uitkomt. Hij heeft hulp. Hij gaat uitstekend langs de man. Ben benieuwd naar het vervolg. Nou, daar zullen zijn ploeggenoten hem dankbaar voor zijn. Uitstekend verdedigend werk. Thiago Aspas. Van Duinen. Daar was hij iets te gretig. Ja, en dan is het buitenspel. Keeper kan die bal op gaan halen voor een doeltrap. Van Diemen. Ja, hij komt nu behoorlijk dichter. Ja, en nu? Doet hij goed. Goal! Wedstrijden gezien staan ze nu voor, maar kunnen ze die voorsprong vasthouden? Wat denk jij, Juri? Nou, dat is natuurlijk de vraag even. We gaan nog een keertje kijken naar die goal. Thiago Aspas. Goeie tackle. Coutinho. Oh! Het gevaar blijft. De bal kaatst weg en is buiten bereik. Liverpool houdt er een corner aan over.
Kertel. Dat is de zoveelste hoekschop op rij. Eens kijken of ze een doelpunt kunnen maken. Recht op het doel af. Hij is doorgebroken. Goed opgebouwd. Gevaarlijk hoor, een voorzet vanaf de zijkant. Is er iemand om de bal aan te nemen? De scheidsrechter geeft een inworp aan. Hij is er door. Dit is het. Sturridge. De lat voorkomt een treffer. Die tackle is correct. Prima gedaan. Hij had hem te pakken, maar is hem ook alweer kwijt. Kijk nou. Ai, hij geeft zelf al aan dat het schot niet erg geslaagd was. Thiago Aspas. De bedoeling was een paas, maar naar wie? De bal gaat over de zijlijn. De doelman komt zijn doel uit en kan de bal zo pakken. Ja, pak op die bal en snel weer voortzetten. Houdt die bal bezit? Bal vanaf de buitenkant, niet ver van het doel af. Van Duinen. De doelman leek geen moment te twijfelen en stormt zijn doel uit. En met succes. Ja, goed uitgekomen door de keeper. We gaan rusten bij een stand van 1-0. Ik ben benieuwd wat de tweede helft voor ons in petto heeft. En de tweede helft is begonnen. Ziyech. Thiago Aspas. Van Diemen. Voor. Hendricks. Knap rondgetikt. Nou, dat is een cadeautje. Slordig omgegaan met het balbezit. Prima onderschepping daar. Nu doen. Waanzinnig schot. En het schot. Doel. Thiago Aspas. Ja hoor, de gelijkmaker.
Liverpool met de treffer. Dat is pijnlijk voor de keeper. Hij stopte de eerste inzet, maar de bal belandde voor de voet van de aanval. En die wist er wel raad mee. Goeie bal hoor, maar hij heeft even de bal nog niet. Van Diemen. Hendricks. Wordt dit het begin van een nieuwe aanval? Overtreding gezien door de scheidsrechter. Daar krijgt hij geel voor. Sommige scheidsrechters zien het niet. Scheids gaf voordeel, maar fluit nu toch. Nou, dat was een knappe redding. En heeft de bal nog vast ook. Door de actie van de keeper blijft het spannend. Van der Linde. Hendricks. De bal gaat heen en weer. Gelijke stand hier nog altijd. En de klok tikt maar door. We hebben geen winnaar, maar dus ook geen verliezer. Ziyech. Gaat hij voor een schot of probeert hij... Ja, en nu? Ja, hij was te vroeg weg. Vlag omhoog voor buitenspel. Sturridge. Ja, dat is goed. Hij heeft de bal. Ojo. Nog maar 3 minuten te gaan in de reguliere speeltijd. Stans. De keeper stormde op hem af en de redding was oké. Het is altijd een gok natuurlijk om eruit te komen, maar houdt de bal wel. Door deze keeper blijft de spanning erin. Dan schiet hij. Een pikkelhard schot, maar de doelman was alert. Als ze deze corner goed benutten, dan kunnen ze de leiding pakken. En dan hoeven ze alleen nog maar rustig de wedstrijd uit te spelen. Prima actie van de doelman. Goede aanval, maar de bal is nog net niet bij hem. De reguliere speeltijd zit erop. Nu zal een verlenging de beslissing moeten brengen. Ze krijgen er hier vandaag geen genoeg van. De verlenging is zojuist begonnen. Ziyech. Ze vechten om de bal. Overtreding, vrije trap en misschien ook wel een kaart. Eens kijken wat de scheidsrechter gaat doen. Nou, afspelen de bal. Er zijn mensen meegekomen. Over de achterlijn, geen corner, maar wel een doeltrap. Goed verdedigd in het strafschopgebied. Ziyech. Wat een actie. Daar gaat ervoor. Ze gaan in de leiding, Juri. Nou, en hoe even? Dat hebben ze goed gedaan. Het eerste doelpunt.
het in de verlenging is. Kijken of de tegenstander daar iets tegenover kan zetten. Er is in de rest van de verlenging nog tijd zat even. Dus ik denk dat er misschien nog een stuk aan is. Laten we die goal nogmaals bekijken. Ja, dat is een goede actie. Heeft de bal terug. De tweede helft van de verlenging is begonnen. Van Diemen. De wedstrijd is bijna afgelopen en ze staan nog steeds voor. Ja, met die wedstrijd gaan ze gewoon winnen. En een betere ploeg heeft de boel gewoon onderschat. Zie je. Terugspeelbal, dat vindt het publiek niet echt leuk. Sterling. En we hebben nog maar 3 minuten speeltijd over in deze tweede helft van de verlenging. De partij is afgelopen. Op basis van de uitslag over 2 wedstrijden mogen ze verder voetballen om de beker. Daar zullen ze erg blij mee zijn, Evert. Dit was Evert ten Apel. Hopelijk tot een volgende keer.